Het al slimme ongelukken liek als deze soever ombracht worden moeten. Daarom zal het MCL gewerkje met Veiligheid NL en het regionaal orgaan Verkeersveiligers Friesland. Het ziekenhuis registreert daarna alles wat er gebeurd is met slachtoffers van ongelukken die bij haar binnenkomen. Die gegevens worden trojoen om Veiligheid NL. Zij rapporteren aan de provincie. Het gaat vooral om ongelukken met voetgangers en fietsers. Dat zijn typisch ongevallen waar de politie niet aan te pas komt en dus die eigenlijk niet bekend zijn in de gegevens die nu worden gebruikt voor verkeersveiligheid. En dat kan de provincie met deze gegevens nu wel gaan doen. Slachtoffers die bij het MCL binnenkomen moeten sowieso een vragenlijst invullen. Daar staan nu nog een paar extra vragen op hoe Biglix de locatie van het ongeluk. Als de patiënt toestemming houdt, worden de gegevens gebruikt om het verkeer veiliger te maken. Op een goede geanonimiseerde manier kunnen wij informatie delen. Natuurlijk met toestemming van de patiënt zelf. Maar op het moment dat we die informatie hebben, dan kan er ook daadwerkelijk wat aan gedaan worden. Aan een losliggende stoeptegel of een paaltje of anderszins. Zodat we minder slachtoffers in het ziekenhuis krijgen. De pilot dwort het hier. Als alle partijen tevreden veromsjoggen, wil het regionaal orgaan Verkeersveiligers er meer Frieske ziekenhuizen bij beloeken. Friesland rint voorop met dit project. Ja, dit is het enige project op verkeersveiligheidsgebied wat we in Nederland doen, waarbij gegevens uit de spoedeisende hulp, de informatie vanuit de spoedeisende hulp in het ziekenhuis, echt direct lokaal inzetten voor het verbeteren van verkeersveiligheid.